Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl, p2pfinance.nl. Ik ga het hebben over de dochteronderneming van Neo Finance, namelijk Finomark. En Finomark is een crowdlending systeem voor leningen aan bedrijven. Wij kunnen als particulieren en straks ook als bedrijf, maar dat kan dan helaas nu nog niet. Maar als particulieren kunnen we nu al leningen verstrekken aan Litouwse bedrijven. Het voordeel daarvan is een aardige rente, kortlopende leningen. En je kan eigenlijk vrij veel over die leningen te weten komen. Dus het is eigenlijk best wel interessant. We zijn even ingelogd in mijn Neo Finance account. Dat laat ik nu zien. En als je dan in je Neo Finance account bent, dan zie je of er een lening is als je in jouw account Finomark tegenkomt. Dit is de open markt van Neo Finance. Ik heb net een automatische investering gedaan en ik heb dus straks een kleine investering in een C-lening gedaan. En ik kwam net tegen dat er ook nog in Finomark een lening, een B-lening, 12% voor 36 maanden. Het bedrijf wil €50.000 gaan lenen. Nou, dan gaan we daar eens naartoe en dan zou je zien, je zegt investeren en op dat moment moet je gaan inschrijven. Dan kan je het beste hier al Litouwen even veranderen in NL. En dan ga je hier naar 31 en dan vul je je nummer in. En login. Dan krijg je een code in je sms. En daar zijn we. En nu zie je hier diezelfde lening die we net zagen. En dan kan je op in detail klikken. En het gaat om een industrieel bedrijf en het is gespecialiseerd in het ontwerp, installatie, modernisering en onderhoud van pijpleidingen en ventilatiesystemen. En dat kan zijn in cruiseschepen als in industriële projecten. Nou, dan geven ze aan een scala van diensten wat ze hebben. Dus dan kan je wel kijken. Je kan ook naar pdf'jes kijken, een jaarlijkse winst- en verliesverslag, winst- en verliesrekening, evenwicht, zeg me even niks. Kijken of we dit even kunnen zien. Oh, de balans. Dat is even slecht vertaald. Ja, dat zie je dan hier, helaas natuurlijk in het Litouws, maar je ziet dan de balans. En het gaat om een bedrijf met een balans van 9 ton. Dat is vergelijkbaar een beetje met een van mijn bedrijven. Dus het is geen enorm groot bedrijf, maar zo zie je wel dat je kan kijken, waar gaat het dan om? Nou, in mijn geval kan ik nu maximaal €22,02 beleggen, want al mijn geld is belegd. En dat is van dezelfde rekening als waar Neo Finance mee wordt gefinancierd. Want ik heb in Litouwen maar 1 bankrekening. En daarmee wordt zowel Neo Finance als Finomark gefinancierd. Nou, dan wat je nog verder zou willen weten. Ja, dan kan je kijken. Oké, wil ik dan bijvoorbeeld belangrijke informatie over beleggingsdocumentsformulier. Je kan het allemaal zien. Maar uiteindelijk moet je dan gaan zeggen van ja, wat wil ik gaan doen? Wil ik hierin gaan beleggen of niet? Er zijn garanties. Er is 1 rechtspersoon die heeft garantie afgegeven en 1 natuurlijke persoon heeft dat gedaan. Dus er zijn enkele onderpanden. Dus dat dan wel. En het punt is, bedrijven kunnen sneller failliet gaan, maar Finomark zorgt er wel voor dat er onderpand onder ligt. En dat doen ze vrij goed. Dus in die zin, het kan zijn dat iemand failliet gaat dat er niet voldoende geld is, maar dat is altijd met leningen. Maar ze zorgen er wel voor dat er een onderpand ligt. En dat dus ook garanties zijn afgegeven door een natuurlijke persoon. Nou, dan stel je kunnen zeggen van oké, ik wil er wel investeren. Het enige probleem dat ik hier heb, het minimale bedrag is €25 en dat haal ik niet. Dus ik kan nu niet investeren. Ik zou mijn account moeten opwaarderen. Nou, dat kan. Dan ga je daarop klikken. En dan kan je aangeven, ik wil er zoveel erbij en dan moet je gaan betalen. Dat doe ik even nog niet, maar dat kan allemaal wel. Maar dan moet je zelf eens kijken hoe of dat gaat. Ik doe dat nu, ja, ik kan eens even kijken of dat gaat lukken. Ja, nee, dat heb ik. Oh, N26 zou nog kunnen ook, maar dat ga ik niet doen. Ik heb een N26-account, dus daar zou het mee kunnen, maar dat gaan we nu even niet doen. Dat vind ik nu even buiten de scope vallen. Je kan je account ook gewoon via Neo Finance opwaarderen. Alleen, ja, dat ga ik hier dan ook even niet doen. Maar je ziet, zo makkelijk kan het. Normaal gesproken zou je het dus via Neo Finance financieren, want dat is
de reguliere gang van zaken. Hoe doe je dat bij Neo Finance? Daar ben je nog steeds ingelogd. Dan ga je naar overzicht en dan is het geld storten. Nou, als je daar dan op klikt, dan krijg je wel de Nederlandse Ideal Bank als je in Nederland zit. België zal het ongetwijfeld anders zijn. En dan kan je daar wel invullen hoe of wat. En het komt dan hierbij. En dan kan je ook in Finamark die belegging gaan doen. Nou, het is eigenlijk heel simpel. Je moet je wel opgeven voor het Finamark. Dus als je al een Neo Finance account hebt, is dat makkelijk. Ik weet niet of je alleen een Finamark account kan openen. Maar eigenlijk is het verstandig om ze gewoon allebei te openen. Maar als je al een Neo Finance account hebt, dan is het wat makkelijker. Maar laat mij dan weten als je ook Finamark wil openen, want dan kan ik je de juiste link geven. Heb je nog helemaal geen account, ga dan naar www.p2pfinance.nl en schrijf in via die link. Dan krijg je €20 bonus op je rekening hier van Neo Finance, omdat je via mijn link de rekening heb geopend. Ik krijg daar overigens een vergoeding voor, want ik ben affiliate. Dat is een wederverkoper van Neo Finance. Daar wil ik het voor nu bij laten. Ik hoop dat het zinvol en nuttig was. Dankjewel voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!